Mousserende wijn, droge witte wijn, zoete witte wijn en nog veel meer wijn. 80 verschillende Limburgse wijnen worden in, hoe kan het ook anders, Wijnandsrade gekeurd. Een serieuze aangelegenheid, want iedere wijn wordt blind getest en zeker niet door de minste. Nee, absoluut niet. Nee, ze moeten echt voorkennis hebben. Ze moeten al bewezen hebben dat ze goede proevers zijn, dat ze er met hun vak bezig zijn en dat ze de wijnen kunnen waarderen en zeker kunnen beoordelen. Het keuren van een wijn bestaat uit kijken, ruiken, nog eens ruiken en uiteindelijk dan ook proeven. Ik moet zeggen dat het ieder jaar beter wordt. En tot nu toe heb ik volgens mij nog niet eens iets hoeven afkeuren. Dus dat wil gewoon zeggen dat ze steeds beter aan de weg timmeren. En het is echt wel een plezier om die mousserende wijnen te keuren, moet ik zeggen. Iedere wijnkenner, een vinoloog, proeft vandaag 40 verschillende wijnen. Doorslikken is dus geen optie. Ja, dat zeker. Want anders dan denk ik dat je hier kruipend naar buiten gaat, eerlijk gezegd. Dat komt niet goed. Voor de Limburgse wijnboeren is zo'n keuring altijd spannend. Ik ben er toch altijd benieuwd om te horen wat andere mensen ervan vinden. Zelf heb je al een idee over de wijnen, hoe het smaakt en of je eigen smaak is. Maar het oordeel van andere mensen is toch ook heel belangrijk. Hoeveel wijn drinkt u zelf eigenlijk? 2 glazen per dag, zoiets. Ja. En meestal de eigen wijn natuurlijk. Af en toe is iets anders. En wat drinkt een wijnkenner dan het 's avonds op de bank na een hele dag proeven? Ik moet zeggen dat ik ook wel bier drink hoor, maar ik kan wijn nog heel erg lekker vinden. En zij is zeker niet de enige. Is die goed? Nou mag ik hem doorslikken, hè? Ik vind hem heerlijk. Echt zo fris. Ja, lekker, dankjewel. Voor de nieuwsgierigen, op 31 oktober worden de winnaars bekendgemaakt.